gaan het hebben over de magie van Hans Kazan. En dan met name van zijn kinderen. 2 hier aan tafel, 2 hier aan de zijkant. Alle net terug uit China, waar jullie de boel behoorlijk op stelte hebben gezet. Daar hebben we aan het begin van ons programma al het een en ander van gezien. Maar we willen eerst toch even met jullie praten over vroeger. Want ja, het lijkt me... goede oude tijd. Nou ja, de tijd dat je op school moet zeggen dat je vader goochelaar is... lijkt mij nog best even moeilijk in het begin, of niet? Nou, toen ik jong was mijn vader eigenlijk bekend van Prijzenslag. Toen was hij natuurlijk elke dag nog bij moeilijker. RTL. Ja. Dus dat was wel heftig. Maar ik moet wel zeggen dat op school waren de kinderen allemaal vrij snel aan gewend. Dus die waren, op een gegeven moment werd dat wel normaal. Het was meer als je buiten je normale omgeving kwam. Als je naar een andere stad gaat, ja, Hans Kazan op straat, dan roept iedereen, hey, Hans Kazan. Ja, en dan, wij liepen dan altijd 10 meter erachter. En ja, dan hoorde je dat allemaal. Hè. Maar was er bij jullie al van het begin af aan, tenminste laten we zeggen vanaf het moment of 12, 13, 14... dat je dacht, dat wil ik later ook? Het is inderdaad het is niet zo dat het met de paplepel ingegoten is. Nee. Maar het is wel zo dat inderdaad toen we op de middelbare school zaten... dat we op een gegeven moment zelf op het idee kwamen met een show te komen. En in het begin was mijn vader een beetje afstandelijk. Van, nou, moet dat nou? Ik zou dat nou eigenlijk niet adviseren om ook in dit vak te gaan. Ja? Hij raadde het een beetje af. Maar toen we er eenmaal mee begonnen, raakte hij er ook heel erg enthousiast. En heeft hij ons altijd gesteund. Ja. Kijk, dat jullie op jullie vader lijken, dat is duidelijk. Daar heb je geen leesbril voor nodig. Maar denk je dat je ook iets anders van hem hebt geërfd? Namelijk een vingervlugheid of laten we zeggen, zijn talent voor een gedeelte? Het enige wat ik kan is gewoon zo lang zo'n muntje zo. Dat enige wat ik kan. Dat heb ik geërfd. Dat is ook het enige. Is het zo dat je, als je jong bent en je kijkt naar wat je vader allemaal doet... dat je dan denkt, nou, het is een behoorlijk arsenaal aan drugs... maar daar kan ik later ook de boer mee op? Het is misschien een leuke manier om een brood te verdienen. Nee. Iedereen zegt het. Ja, wat hij doet is natuurlijk van... Het is een trucje. Natuurlijk, een trucje kan je leren. Maar het is de manier waarop hij het presenteert. En daar gaat het om, de presentatie. En dat kan hij. En ja, wij doen het op een andere manier. Zij zijn het met illusies. En hij kan gewoon goed praten. Hij zegt dat je hoeft er maar een kwartje in te gooien. Dat is ook komt zo. voor een 10 euro uit. Maar dat is bij jou ook al aan de hand nu. Ja, ik hoop het niet. En je hebt het kwartje zelf nog in je hand. Zijn oor. Maar is dat wat jullie doen, dat is dus illusies scheppen, hè? Slaan jullie dat hoger aan dan goochelen? Nee, niet per se. Niet per se, maar als je doorvraagt, denk ik dat je wel komt. Nee. Als vader kijkt, niet per se. Nee. Ik vind... bijvoorbeeld een goed voorbeeld, bijvoorbeeld David Copperfield. Hij doet hele grote illusies. Maar hij kan ook kleine trucs, kan hij ontzettend goed presenteren. Dus, zullen we even naar hem kijken? Ja. Oh, nou, ja, leuk. TS, your initials, right there on my arm, and my new tattoo. So when you see us on that beach in Hawaii, that you know that we're really there right now. This is no camera trick or computer. Ja, dit is een verkeerd... daar gaan we straks naar kijken. Dit is David Copperfield. Maar we wilden even kijken naar je vader. Omdat we nu nog even zitten in de beginperiode... met de jonge Hans en de kleine kindertjes. Wat voor was waarin je opgroeide. Oké. Je blaast even in dat lege portemonneetje, kijkt even of er echt helemaal niks in zit. Als je nou van de voorkant kijkt, ik zal het even heel langzaam laten zien... dan lijkt het net alsof die hele grote toverstok uit dat piepkleine beursje tevoorschijn komt. Je hebt nog een zusje van 2? Van 4. Van 4, maar die wordt niet gebruikt om door midden te zagen. Nee, die is een trouwe fan. Is een trouwe fan? Die kijkt altijd als we aan het oefenen zijn in de schuur. En waar oefen je? In de schuur, hè? In de schuur, ja. En de jongste, jij bent gewoon geroepen door Oscar van Heijden om te goochelen. Ja, ik had gelijk zin om mee te doen, dus... Ja, maar jullie hebben natuurlijk... Je papa heeft natuurlijk jullie een beetje lopen pushen, of niet? Nee, dat is uit onszelf gekomen. Echt waar? Echt waar. Maar wil je ook later goocheldoos worden? Geen goocheldoos, maar het zou wel leuk zijn om mee te werken. En dat doekje leg je over dat met inkt gevulde glaasje. Je maakt een paar magische bewegingen en je trekt in één keer het doekje weg... en plotseling is de inkt verdwenen en wat je overhoudt is een glaasje helder water. Kennen jullie dit eigenlijk allemaal? Nee, ik heb dit niet gezien. Nee. En kunnen jullie het eigenlijk ook? Het is niet ons ding, denk ik. Wij zijn toch wel echt een beetje dat illusionisme ingegaan. Wij hebben ook echt gekozen voor een 3-mans act destijds. Dus ja, het is een hele andere manier van met illusionisme, met het goochelen omgaan. Ja. Het is we zagen net even een verkeerd gestart fragment. En dat is van David Copperfield. Dat is een show die jullie buitengewoon bewonderen. Absoluut. En laten we even kijken, want dan weten we ook ongeveer in welke sfeer jullie in de toekomst zouden willen gaan werken. Right, TS, your initials, right there on my arm, and my new tattoo. So when you see us on that beach in Hawaii, that you know that we're really there right now.
This is no camera trick or computer effect. In fact, come to any show on my tour and you'll see this live with different people every night. Back up. No! Check out the water! Run the water! Go for it! Dit is echt schitterend, toch? Ja, het is heel prachtig theater, absoluut. Heb je nou enig idee hoe dit werkt? Alleen het begin. We zitten nog na te denken over het einde. Maar... Nee, maar is het nu zo dat jullie... Je gaat het natuurlijk niet verraden, maar dat jullie wel weten hoe dit werkt? Dat je zegt, ik weet precies hoe die dit doet. Ja, God, je hebt altijd een vermoeden. Ja. Dat betekent niet dat je het precies weet. Er zijn natuurlijk meerdere wegen die naar Rome leiden. Ja, maar je hebt altijd wel je ideeën En als het natuurlijk. echt moeilijk wordt, gaat hij altijd naar papa. Is dat echt waar? Ja, die heeft boeken vol met de geschiedenis van Magic. Die weet echt alles. En die weet altijd, ook als je een nieuw trucje ziet, die weet precies van aan de beweging hoe een goochelaar iets doet van... Oh, dan zit die techniek achter. En dat is altijd heel mooi om te zien. Dus Hans kan uitleggen van David doet hier dit, dan dat, dan zus. Let erop dat je niet dit doet, want dan gaat het mis. Dat weet hij allemaal? Ja. Mijn vader heeft natuurlijk zoveel jaren... hij weet elk detail van alles. Maar dan hoef je dus helemaal niet te betalen voor zo'n truc als dit eigenlijk. Ja. Maar ik vind in dit geval, als ik David Copperfield zie... Ook, ik heb zijn live show gezien, ik vind het prachtig. Maar als hij het doet, ik ben niet geïnteresseerd in hoe die truc werkt. Ik vind de manier waarop hij dat doet, de muziek die erbij hoort, de special effects, is zo mooi. Ik kan helemaal, als ik het zie, opgaan in de illusie. En dan is de truc voor mij haast niet meer belangrijk. Ja, maar voor ons is dat toch andersom? Wij denken van, hoe kan het dat die man opeens op het strand staat... en dat die man er ook staat en dat hij nog die TS op zijn arm heeft? Ja, dat is magic. Dat is magie. Ja. Is het nou zo dat bij die trucs ook nog wel degelijk risico's verbonden zijn? Tuurlijk, ja, absoluut. Wij denken altijd van, dan komt er een zaag aan te pas... en dan moet jij misschien in zo'n kist gaan liggen... en dan kom je er toch wonderwel uit. Dan denken wij, dat is een knappe truc... maar echt risico levert het niet op. Bij het illusionisme, zoals wij doen, echt zo'n fysieke podiumact... Ja, dat komt af en toe, afhankelijk van de keuze van welke act je gaat doen... komt er af en toe best wel risico bij kijken. Ik heb hem bijvoorbeeld een keer laten opsluiten in een tank gevuld met water... en dan geboeid en dan je laten opsluiten en dan proberen te ontsnappen. Ja, dat zijn echt gevaarlijke trucs. Die hebben wij dan 1 keer gedaan voor televisie. Maar het is niet een truc die je elke avond moet doen. Want het gaat 99 keer goed. En die ene keer dat het fout gaat, verdrink je echt. Gebeurt dat ook vaak? Nou, vaak, maar gebeurt dat wel echt? Ga YouTube maar op. Dat is heel groot voor me. Ja, je kan echt op YouTube de vreselijkste filmpjes vinden van trucs die misgaan. Ook met goochelaars die iemand uit het publiek halen. Het gaat fout met de persoon uit het publiek. Dus die goochelaar blijft gezond, maar het publiek is... dat is echt erg. Dat is echt heel erg. Ja. Zullen we even kijken naar jullie zelf? Want we hebben een show uit Las Vegas. World famous Caesars Palace in Las Vegas. It's the 5th annual World's Greatest Magic. From the Netherlands, these 3 young performers, ages 15, 16, and 17. Please welcome Magic Unlimited. Renzo, dit is geloof ik jouw vrouw, hè? Die uit die kist komt, toch? Dat klopt, dat is mijn vrouw. En dit doet nu even niet mee, omdat ze in verwachting is? Nou, het tweede kindje is er. Gefeliciteerd. Dank je wel. En dat is allemaal buiten die trucs omgegaan, neem ik aan. En ergens anders. Nu wordt ze vervangen door je zus, tijdelijk. Ja, ik draai nu al 2 jaar de tour. Dus mijn laatste tour zal in Duitsland zijn, eind november. En dan vanaf januari neemt Mara de Nederlandse tour. Life is Magic neemt zij dan weer over. Vind je dat niet jammer? Mijn passie ligt toch ook op hele andere dingen. Natuurlijk vind ik het heel erg leuk om in de familie mee te werken. Waar ligt jouw passie dan? Ja, toch meer management en dingen achter de schermen meer.
Dus regelen, kantoorwerk. En ja, mijn echte passie ligt bij het surfen. Het surfen? Dat is weer compleet iets anders. Ja. Maar is het niet een soort valse bescheidenheid van jou nu? Of vind je dat je denkt, ja, ik kan er nou niet over zeuren, want het is tenslotte mijn schoonzusje. Ik vind het heel erg leuk om op het podium te staan, absoluut. Ik bedoel, vooral omdat het met de hele familie is. Zoals, ja, ik sta toch met mijn 3 broers op het podium. Vorig jaar, tijdens de Nederlandse tour, heb ik ook met mijn vader op het podium gestaan. Dus toen was het echt, ja, ga je applaus nemen, sta je met je vader en met je 3 broers op het podium. Ja, dat is wel echt heel erg bijzonder. Hoe gaat het eigenlijk met je vader? Want er is destijds in Spanje is de boel al een beetje afgebrand, als ik het zo voorzichtig uitdruk. Ja, maar dat was na onze periode. Dat was, kijk, wij zijn op een gegeven moment een heel mooi project aangegaan. Op een gegeven moment is dat een beetje op vervelende wijze is dat project ons ontnomen. Dat was allemaal heel triest, want daar zat al onze energie en al ons geld in. Dat was faillissement, zeg maar gewoon. Ja, technisch nooit een faillissement geweest trouwens. Maar het was gewoon voor ons een dramatische ervaring. Maar goed, hand in hand zijn we weer de berg opgelopen en uit een diep dal geklommen. En inmiddels maakt mijn vader het ook heel erg goed. Hij geeft heel veel lezingen in het bedrijfsleven. Hij gaat vanaf januari op tournee met zijn theatershow Het Koffertje. En in de tussentijd schrijft hij ook nog boeken. En daar heeft hij ontzettend veel plezier in. En hij volgt Magical Limited op de voet. En wanneer gaan we jullie zien in Nederland? Eind januari, 27 januari, begint onze tournee. Gaan we alle schouwburgen en theaters langs in Nederland met Live is Magic. En het begint in Stadskanaal. Juist. En daar is Hans niet bij? Nee. Die gaat in de tussentijd dat wij in het Stadskanaal staan, staat hij waarschijnlijk ergens in Nieuwegein. Met zijn koffertje. Met zijn koffertje.